Heb je al goed geoefend? Ja, we zijn al best wel lang bezig, ja. Wie lang zit je al bezig? Ik denk een paar maanden, toch? Ja. En was het toch moeilijk te oefenen? Vooral vermoeiend en ja, goed, luister naar commandant. Ik ben commandant vandaag. Heb ze toch allemaal goed onder controle? Ja. Moest als commandant nu nog andere dingen oefenen dan de rest? Heel wel kallen of schreeuwen zelfs. En Jullie mogen schijn. Marcheren gewoon, hè? Ja, marcheren, ja. Ja. Is dat marcheren nou moeilijk? Ja, eigenlijk niet echt, nee. Gewoon in de maat lopen en als er niet in loopt, ja. Dan, je moest gewoon wel in de maat gaan lopen. Wat heb je gedaan vandaag? Ja, ik ben de tambourmeter, dus met de stok zo doen. Wat moet de tambourmeter allemaal doen? Nou, zorgen dat het korps achter mij stopt wanneer het moet. En ja, met een stok zo doen. En als immers nu niet oplet, dan lopen ze zich omver. Ja, dan lopen ze mij omver, ja. Dus je moest wel zorgen dat ze allemaal goed opletten, of niet? Ja, maar ik doe het ook de richting aangeven met mijn stok. Dus ja, dat doe ik ook nog. Dat is wel heel moeilijk, of niet? Het is wel best wel zo om niet iets goed te doen, maar het moet wel lukken. Ja, kijk lukken. En had ze zich daarvoor opgegeven om tambourmeter te worden? Of, Dat weet ik niet meer precies. Nee, jij mij volgens mij voor marketeens erop gegeven. Of koningin. Maar volgens mij ga ik dit ook op mijn lijstje gezet. Ja, Maar dat gaat wel goed. ik denk het wel, ja. Het moet wel lukken. Nou, heel veel succes. Ja, dankjewel. Van welke school zit je? Basisschool De Wegwijzer. En waar ligt basisschool De Wegwijzer? In Hunsel. Met hoeveel man zit je? Volgens mij 29. En heb je al dikker met gedaan aan Kinjer OLS? Ja. Dit is nu mijn tweede keer. Voor groep 8 dan. Dat ze blijven zitten dan. Nee, want dat is bij ons vanaf groep 5. Van groep 5 tot en met 8. En in groep 5 heb ik één keer metgedaan. En dan is het 2 jaar niet geweest. En heb je al goed geoefend? Ja. Elke vrijdag hebben we goed geoefend op school. En wie lang al? Ik heb geen idee. Ik wil wel, ja, heel veel. Maar ik weet niet precies hoeveel. En maak je kans vandaag om te winnen? Ja, ik denk het wel. Wat is het moeilijkste aan het commandant zijn van, wie noemen we dit, een kinderchatterie? Nou, eigenlijk heel schreeuwen. Dat is eigenlijk het enige wat ze eigenlijk moesten doen. En dat heb ik heel goed geoefend. Maar het is even goed nog wel moeilijk. Is dat de hel schreeuwen voor de jel? Nee, voor alles wel. Om het opstellen en dat soort dingen. En ze in een houding zitten. Luisteren ze daar niet zo goed? Jawel, alleen ik kan niet heel wel schreeuwen. Dus dat heb ik wel even moeten oefenen. Nou, veel succes vandaag. Dank u wel. Zit je er helemaal klaar voor? Zeker, ja. Heb je veel geoefend? Redelijk veel. Wat zit jij nu? Het koningspaar? Ja, klopt. En wie wordt ze koning van de chatterie? Ja, gewoon hopen dat ze het wordt en zich toch opgeven. En dan hopen dat ze het wordt. Maar normaal gesproken moest ze dat verscheten, of niet? Nou, dat hebben we niet gedaan in ieder geval. Dat is alleen bij de grote OLS, volgens mij. Word je wel nog scheten vandaag? De shutter niet. De shutters wel, ja, maar wij niet. En de shit is dan met zo'n groot geweer? Dat weet ik niet, maar... Wil ze zelf ook een keer scheten? Eigenlijk wel, maar het hoeft niet. Niet per Je moest eens vragen of misschien mocht dat wel. se. Zomaar kennen. Misschien best wel heel goed, dan winnen ze dan ook nog. Zou zomaar kennen dat we dan winnen. Maar ja. We laten het maar aan de shutters even. Die kennen het denk ik het beste. Hebben ze ook goed geoefend? Zeker, ja. Heb jij nu ook nog iets speciaals moeten oefenen? Ja, het eigenlijk alleen het marcheren en zo. Ja, klopt. Dat is het enige wat we hebben gedaan. En dan moest ook heel netjes lopen, denk ik. Of, Ja, dat zeker.
Of ze dan nog moeten oefenen. Wacht stil, op plaats marcheren.
Bingo! Ja, links. Goed opgeleid. Jazeker! Gelukkig hebben we vele geweren en geen trommen metgenomen! Jazeker! Trainen wie goed past dat! Gaat het dan eens netjes verstaan? Jazeker! Want op het Kinjer OLS willen we heel veel fun uitgaan! Hey! Een van de weg is xenofobie, het OLS het maakt er niet. Vandaag dan ook, geen frunsel, pak het een gemiddelde hetsel! Met heel veel plezier! Meijel is belangrijker dan winnen! Veel plezier voor 4 kinderen! Bravo!
Spaans of Indonesisch. We marcheren door de stad en lopen in de bad. Nu op met OLS, nu op met OLS. We marcheren door de stad. Dionysius en Canisius, die komen van de museum. Dionysius en Canisius, die komen van de museum. Dionysius en Canisius, die komen in Meijl binnen. Dionysius en Canisius, willen we gewoon weer winnen. Kleine commandant zet even op. Zo, goeiemorgen. Was je al snel naar het ween? Ja. Heb je dorst? Nee. Dat is wel chic allemaal, hè? Ja. Kom op, TL. Triangel Linnen presenteert TL. Triangel Linnen aan de macht. Het OLS geeft ons kracht. We marcheren met veel plezier, daarom staan we hier.
Fantastisch show. Bedankt. Ook twee beeldschone marketensers.
de vlieger Colin. OLS, de best van het best, met ons trommetje, winnen weer een dummetje. De kameleon en de zadelstond. Volle bos, maken, we gaan de bulkers raken. Opgelet, schutterij, linksom. Opgelet, schutterij, 1, 2, 3 en jou, jou, jou. Waar is de school weer nu of Meijl? Fix het wel, hey! Sfeerreportage zijn 22 in Meijl. Door de deur naar links verkeerd te laten komen. Fantastisch geweest. En
bedankt.